Jordi Thijssen, topscorer van ter leden. Kampioen worden, hoe voelt dat? Heerlijk. Dit is mijn tweede keer ooit. Eén keer met DWS in de jeugd, maar dit is toch heel anders. In het eerste, ja, top, hele seizoen hard voor gevochten. Ik denk dat we terecht kampioen worden. Misschien een kutwedstrijd. Maar ja, we kwamen om kampioen te worden, dat zijn we. Dus niet ontevreden zijn. Ze zeggen dat je er bloed, zweet en tranen voor moet laten. Bij jou is in ieder geval bloed en zweet duidelijk te zien. Tranen nog? Bloed en zweet, tranen komt misschien later op de avond. Naar een paar bakeltjes, maar nee, hard gevochten. Maar vandaag zaten we er niet in om te winnen, helaas. Dus kampioenschap gewoon vieren, feesten, that's it. Ik wou het nog met je hebben over de wedstrijd. Je hebt nog wel een paar kansjes gehad, hè? Ja, een paar. Ik denk, ik begon met een schietkans, ging net naast. Kopballetjes net naast. Alles was net niet vandaag. Topscore, dus. Hey, we zijn kampioen, hè? We zijn het echt nou. Lekker, toch? Geweldig, hè? Hier doen we het voor. Zo is het. Hier. Nee, maar ik denk, een paar kansjes. Was net niet vandaag. Het is kampioenschap, maar net wel. Dus heerlijk. Topklasse volgend jaar. Ja, ik ben benieuwd. Lekker veel derbies. Ik hoop veel publiek. En hopen dat we daar ook leuk mee kunnen draaien. Dus we hebben een goede ploeg. Ik denk dat we wel goed mee kunnen doen volgend seizoen. Hoe lig jij er morgen bij op het tijdstip? Op dit tijdstip? Lekker op de bank Ajax kijken. Hoop dat Ajax wint. En dan is een weekend top. Veel plezier, dankjewel. Dankjewel, jullie ook, bedankt.